Ja, in mijn carrière als natuurfilmer heb ik alle soorten dieren voor mijn lens gehad. Groot, klein, dik, dun, gevaarlijk, ongevaarlijk. Maar nu ik hier in België begonnen ben, vragen mensen mij vaak van wat is hier in België zo interessant? En welke dieren zou je hier heel graag filmen? Wat is uw top 5 van dieren die je graag voor de lens zou willen hebben? Hier bij ons, in ons land. Zoogdieren. Onze nieuwkomer, de wolf. Ik verwelkom die graag en ik zou ze heel, heel graag mooi in beeld willen brengen. Wordt helemaal niet gemakkelijk. We hebben er maar enkele en ze te vinden is super, super, super moeilijk. Dan zou ik heel graag een beetje de ambassadeur van de wolven willen zijn. Bij reptielen, de enige gifslang van ons land. De adder, ondergewaardeerde dieren, slangen. Vogels, nachtzwaluw, prachtig verenkleed, helemaal gecamoufleerd. En het geluid dat ze maken is ook zo bijzonder. Een soort vlinderachtige slag met de vleugels. Ja. Waar nachtzwaluwen aanwezig zijn, ja, dan krijg ik echt koude rillingen van vissen. Gewoon een stekelbaars. Zo'n leuk verhaal, zo'n mooie beestjes. Die mannetjes krijgen zo'n felrode buik. Ze maken zo'n schuimnestje, dat baltsgedrag dat zij vertonen. Dan hebben we nog insecten, een ander klein gespuis. De lentevuurspin. Spin is een heel klein, felgekleurd spinnetje. Maar zo mooi en ook redelijk zeldzaam. Die heb ik al kunnen filmen in Lommel. Het is een heel beperkt verspreidingsgebied. Het is ook lang gedacht dat die uitgestorven was in onze streken. En ineens blijkt dat een heel grote, belangrijke populatie te zijn. En daar zijn we aan het werk. Dus check! Lentevuurspin is eigenlijk een spinachtige. En als ik echt een insect moet kiezen, dan dacht ik spontaan aan de veenmol. Hij ziet er gewoon heel eng uit. En dat vind ik gewoon cool. Ik heb het nog niet geprobeerd, maar ik kijk er wel naar uit om dat dier ook in beeld te brengen. Bovendien is hij heel cannibalistisch. Dus dat kan wel een sequentie worden. Dat kan wel een verhaal zijn. We gaan gewoon voor heel mooie, heel leuke, toffe verhalen van eender welk dier hier in België.